Goedemiddag. Goedemiddag. Hey, we werden net doorgestuurd door de jongerenwerk. En we hebben allemaal overlast. Allemaal stenen door eruit. Alles gaat kapot. Sanering die werkt niet meer. Er gebeurt helemaal niks. Nou, wij begrijpen de situatie. Ja, echt waar. Wordt er ook bij jullie Hoor je ook in de straat? Maar laten we het vooral even centraal houden. Dit is centraal. Dit is centraal. Dit is centraal. Eén Iedereen mag probleem. zijn woordje doen. Daar is deze dom voor. Toch? Laten we vooral eventjes met elkaar bezig gaan. Maar dan gaan we niet naar niet verliezen. Wij horen graag uw problemen even aan en hierop zullen wij reageren. Maar blijkbaar weet je wel zullen wij reageren. U zegt net van, jullie begrijpen ons probleem. Leg maar uit. En dan is het ook duidelijk om dus te kunnen kijken van wat wordt er voor ons gedaan. Want ik begrijp van u dat u dus eigenlijk zich ongehoord voelt. Er wordt niks gedaan. Maar wat wordt er dan gedaan? Juist. Ja, het begint hier al, hè? Hier worden we ook gehoord. Ik vind het een mooi iets. Ik ga hier niet weg zonder dat er iets op papier komt. Ik hoor veel problemen op dit moment. Laten we vooral naar oplossingen gaan kijken. Zo kunnen we ook deze levens even verbeteren. Een van de oplossingen die wij hebben is bijvoorbeeld dat er een samenspelingsverbod gaat komen. Dit is in overleg met de gemeente. De gemeente zou daar wellicht verder over kunnen informeren. Weer naar de gemeente sturen. Daarnet worden we hier. Wacht We zitten nu bij de politie, dus laten we vooral even informeren over het feit dat wij gaan doen. Wacht eens eventjes. Geef eens even een collega het woord. Want die begon net van wij begrijpen nu het probleem. Ik wil wel eens horen van hem van wat Wij hebben diverse aangiftes van jullie binnengekregen. Ja, brieven. Ja, dat zijn brieven. En van mijn café. Hoor je ook een paar gestuurd. Als we nou de laatste uitpraten, dan zal ik even mijn sorry. Ja. Dan, deze aangifte zullen behandeld worden. Op dit moment hebben wij nog te weinig wijkagenten te maken. Dit zal in korte termijn zullen meer wijkagenten worden neergezet. Deze zullen meer controle houden.